Er is zoveel huidkanker in de provincie dat de GGD ons gaat overstelpen met de boodschap smeer je in. Overal crème, posters, noem maar op. Ja, dat ze elke keer weer tegenkomen en elke keer weer aan herinnerd worden van oh ja, we moeten onszelf beschermen tegen die zon. En verder in deze uitzending. Gaat dit de vele wateroverlast voorkomen? En opvallende afwezigen in Zeeuws elftal. Goedenavond. Te veel Zeeuwen krijgen huidkanker. En daarom moeten we ons beter gaan beschermen tegen de zon. Dat is de boodschap van de GGD Zeeland, die we als het goed is de komende maanden op allerlei manieren ingepeperd krijgen. Dit zien we in Zeeland vaak, een stralend zonnetje. We zijn immers de provincie met de meeste zonuren van Nederland. Maar dat heeft wel als nadeel dat er hier ook relatief veel gevallen van huidkanker zijn. En daarom worden op strandovergangen zoals deze zonnebrandcrèmepompjes geplaatst. En het is maar één van de vele maatregelen om huidkanker in Zeeland terug te dringen. Naast de zonnebrandcrèmepompjes komen er borden op drukke plekken, zoals bij fietspaden. En er komt een campagne op scholen. Alles om ervoor te zorgen dat minder Zeeuwen huidkanker krijgen. In Zeeland is het helaas zo dat er meer huidkanker voorkomt dan gemiddeld in Nederland. Op sommige gebieden 50% meer dan gemiddeld in Nederland. Maar er zijn zelfs ook kleine stukjes waar meer dan 80% voorkomt. Dus ja, dat zijn wel hele forse aantallen natuurlijk. En we hebben hier in Zeeland natuurlijk ook de meeste zonuren. Wat natuurlijk heel erg lekker is. Maar wat ook maakt dat je toch een groter risico loopt. En dat het heel belangrijk is om je te beschermen tegen die zon. Voor deze campagne krijgt de Zeeuwse GGD samen met de 2 GGD's in Zuid-Holland ruim 2 miljoen euro van KNMF kankerbestrijding. Is dat niet een beetje veel geld voor een paar posters en een paar zonnebrandcrèmepompjes? Ik kan me voorstellen dat je dat zo in eerste instantie denkt. Maar we gaan echt wel heel erg veelvuldig inzetten op die bewustwordingscampagne. We zorgen bijvoorbeeld ook dat mensen met een kleine portemonnee gratis zonnebrandcremes krijgen. Ja, om iedereen eigenlijk continu dezelfde boodschap te geven en hen ook makkelijk te maken om die zonnebrandcrème te gebruiken. Maar het belangrijkste advies van de GGD is toch vooral ook om je kinderen goed te beschermen. Dat is een hele belangrijke doelgroep, want zij zijn in de groei. En dat betekent als zij zonneschade oplopen, dat het hun huid niet zo makkelijk herstelt. Dus aan alle ouders, verzorgers, opa's en oma's, juffen, meesters, smeer de kinderen alsjeblieft goed in. En dat is niet voor niks, want de kinderen zelf zijn er nog niet echt mee bezig. Nee, eigenlijk niet. Soms vergeet ik het ook wel eens, dan heeft mijn moeder het meestal wel mee of zo. Smeer jij je in? Nee, eigenlijk nooit, omdat ik zelf altijd bruin wil worden. Want dat doen we gewoon iedereen eigenlijk, in ons gezin dus. Daarom gaat de GGD volgend jaar ook voorlichting geven op scholen. Met lesmateriaal, met schaduwdoeken. We willen ook heel graag zorgen dat onze gemeentelijke buitenwerkers goed beschermd zijn met UV-beschermende kleding. We willen heel graag inzetten op de sportverenigingen. Dus dat is eigenlijk de bewustwording met name die we willen creëren onder de Zeeuwse bevolking. De GGD wil dus dat we er straks niet meer omheen kunnen. Dat is in ieder geval wat wij heel graag willen. Dat ze elke keer weer tegenkomen en elke keer weer aan herinnerd worden van oh ja, we moeten onszelf beschermen tegen die zon. Binnenkort worden de eerste borden en zonnebrandcrèmepompjes geplaatst. Maar voor de GGD is dat dus nog maar het begin. Met de komst van een nieuw gemaal dat een prijskaartje heeft van ruim 9 miljoen euro... lijken de problemen met wateroverlast in Goes en omgeving opgelost. We hebben het laatste half jaar natuurlijk weer kunnen zien wat extreme regenval betekent. Het is echt heel veel regen gevallen. En dat zien we natuurlijk de laatste jaren steeds vaker. Dat je te maken hebt met extreme regenval of extreme droogte. En dan is het goed dat we zo'n gemaal hebben die zorgt dat het water afgevoerd kan worden. Het gemaal werd voor ongeveer 1/3 gesubsidieerd door de EU. Wel waren de kosten veel hoger dan gedacht. De Oekraïne-oorlog die zorgde te doen voor hele hoge grondstofprijzen. Personeelskosten gingen in die tijd ook behoorlijk naar boven. En dat heeft er toch voor gezorgd dat de investering iets hoger was dan dat we aanvankelijk vanuit gegaan waren. Een duur gemaal dus, maar wel heel hard nodig. Goes levert de meeste spelers voor het Zeeuws elftal dat in juli een oefenwedstrijd speelt tegen NAC.
12 om precies te zijn. Maar opvallend genoeg ontbreekt daarbij de topscorer van Goes, Daniel Wissel. Waarom die niet bij de selectie zit, wil trainer Gerard de Nooijer niet zeggen. 12 van Goes dus, de andere 10 komen van Hoek en Kloetingen. De wedstrijd tegen NAC is op 23 juli in Capelle. Aan de MBO-raad. Ja, mooi. En aan VNO-NCW. We zijn... En met deze overhandiging is het officieel: afspraken tussen bedrijven in de windsector en scholen. Met als doel het de scholier zo makkelijk mogelijk maken om een baan in deze sector te kiezen. Want met de overgang naar windenergie zijn er op dit moment meer banen dan mensen. Dus als student kan je zien waar in Nederland kan ik stage lopen. De veiligheidstrainingen worden geregeld en betaald. En er wordt zorg gedragen voor goede begeleiding vanuit bedrijven die windparken bezitten. Eigenlijk een gespreid bedje voor studenten. Baanzekerheid. Enerzijds werken in de grafische industrie. Maar daarnaast weet je dat je een baan hebt in de toekomst. En dat je daar ook echt jaren in kan blijven werken. Op dit moment kiezen gemiddeld 2 Scalda-studenten per jaar voor een baan als windmolenmonteur. De gemeente Veere is bang aan zijn eigen succes ten onder te gaan als het gaat om toerisme. Het wordt een beetje te veel. Daarom heeft het dagelijks gemeentebestuur een pakket van maatregelen samengesteld. En het meest in het oog springend daarin is het verbod op vakantiewoningen in je achtertuin. Nu mag nog iedereen hier in de gemeente Veere die dat wil een vakantiewoning in zijn of haar achtertuin zetten. Vergunningsvrij. Dat is de afgelopen jaren dan ook ongebreideld doorgegaan, waardoor er nu wel heel veel vakantiewoningen zijn. De gemeente Veere wil er iets aan doen, aan die groei van vakantiewoningen. Toerisme is natuurlijk een geweldig succes in Veere. Alleen ja, we proberen toch als gemeente grip te krijgen op de groei. Omdat we ons zorgen maken, als we dat niet gaan doen, dat het een kant op gaat uiteindelijk die we met elkaar niet willen. Want toerisme brengt de gemeente en haar inwoners van Veere veel geld in dit laadje op. Maar op veel momenten is het gewoon te druk. Vooral de zogenaamde Domburgse zomerwoning, die in de achtertuinen staat van bewoners, levert steeds vaker overlast op in de woonwijken. Kijk, dit is nou een Domburgse zomerwoning, maar dan in Zoutelanden. Gebouwd in 2018. Bewoner Leo Vos uit Zoutelanden is mega trots op zijn Domburgse zomerwoning. De woning heet zo omdat in de voormalige gemeente Domburg mensen vergunningsvrij deze woningen mochten plaatsen. Toen het de gemeente Veere werd, mocht je ineens in de hele gemeente vergunningsvrij vakantiewoningen bouwen in je achtertuin. Ja, die mogelijkheid die was er en het is ooit bedoeld, dacht ik, om toch de inwoners ook van de gemeente Veere mee te laten profiteren van de groei van het toerisme. En ja, daar gelden bepaalde maten voor natuurlijk. Het mag niet groter dan 40 vierkante meter zijn. En ja, dan, als dat in je tuin past, dan is dat natuurlijk nog een leuke bijverdienst. Maar de draagkracht onder de bewoners die geen vakantiewoning in hun achtertuin hebben, neemt snel af. En dus gaat de gemeente Veere nu ingrijpen. Helemaal mee te gaan stoppen, dat gaan we niet van de een op andere dag doen. Want alleen om juridische reden moeten we daar, ik noem maar een remweg voor inbouwen. Maar uiteindelijk binnen nu een beperkte periode gaan we echt stoppen, als het aan ons ligt, met het toestaan van die Domburgse zomerwoning. De toerist zelf is zich van geen kwaad bewust. Für uns ist klein, ist angenehm, der Strand ist nah dabei und für uns ist es optimal. Super, die sind alle total nett, freundlich, immer hilfsbereit, auch wenn das mit der Sprache nicht immer so gut funktioniert. Dann geht das mit Händen und Füßen, aber es klappt gut. Wir können uns gut verständigen. De aankomende stop op de bouw van zomerwoningen is inmiddels wel aangekomen bij de meeste bewoners in Veere. Massaal worden ze nog uit de grond gestampt. We verwachten ook de komende tijd dat inderdaad meer mensen dat gaan doen. Maar dan span je toch het paard achter de wagen? Nee, want er zit dus een eindpunt aan dat we zeggen, nou, vanaf dit moment is het klaar. Maar we houden rekening inderdaad met het feit dat mensen toch nog even snel dit gaan doen. Maar dat kunnen we ook alleen al om juridische redenen niet tegenhouden. En dat gaan we ook niet doen. Nu woont u zo naast u, hè? Dat klopt. En wat schetst mijn verbazing? Wat staat er in de achtertuin? Ja, ook een zomerhuis bedoel je. Ja, dat klopt. Ja. Ja. Die heeft dat meegekregen van zijn vader en moeder, denk ik. Spiksplinternieuw, nog even snel dus in de achtertuin gezet. Nu het nog kan. Vakantiewoningen in de achtertuinen hier in de gemeente Veere is eigenlijk een onderdeel van een veel groter plan. Zo mogen hotels bijvoorbeeld ook nog maar mondjesmaat uitbreiden. Andere gemeenten volgen deze plannen op de voet, want ook daar spelen deze problemen. Eigenlijk langs de hele Zeeuwse kust.
Vlissingen is toch nog niet af van de artikel 12-status, het financieel toezicht van het Rijk en de provincie. Er is hard gewerkt om op eigen benen te kunnen staan, maar dat lukt nog niet doordat de kosten voor de jeugdzorg stijgen en de algemene uitkering van het Rijk omlaag gaat. Vlissingen heeft de artikel 12-status in 2014 aangevraagd. Dat had te maken met een schuld van 230 miljoen euro die niet opgelost kon worden. Er is sindsdien streng toezicht op alle uitgaven. In Nederland zijn er in totaal maar 2 artikel 12 gemeenten. Tim en Mick van Dijken verlaten team Visma Lease Bike eind van dit jaar. De tweeling uit Colijnsplaat gaat vanaf 1 januari voor het Duitse Red Bull Bora Hans Grohe rijden. Dat meldt Wielerflits. Zelf willen ze dat nog niet bevestigen. Er zouden meer ploegen geïnteresseerd zijn in de 2. Visma zelf heeft ook een aanbod gedaan, maar Bora bood het meeste, zegt de wielerwebsite. Het was vandaag warmer dan de afgelopen dagen met 17 à 18 graden. Het was een komen en gaan van wolken, af en toe donkere luchten, maar het zonnetje hebben we ook gezien. Morgen valt 's ochtends van tijd tot tijd regen, in de middag komt de zon tevoorschijn. Het weekend wordt wel echt wisselvalliger, vaker buien en meer wind. Op onze social media kanalen vind je nog een verhaal over tankstations. Zag je de afgelopen jaren het aantal onbemande tankstations toenemen? Nu komen er juist weer winkels bij. Maar waarom? Dat lees je op onze socials en in de app. Dit was Zeeland Nu. Een hele fijne avond.